Dit is net wat je als natuurbeheerder zien willen in je natuurgebied. Hier worden de ontaaste plakken rond 40 centimeter diep aangroeven. Daarna gaat de groen naar een groot depot en het zocht er net uit. Dus dit slaat je wel om het hart, zeg maar. Zeker hier, dat depot hierachter. De afgelopen weken ben ik er intensief bij betrokken geweest met het legen van de emmers, amfibieën vangen, levendbare en hagedissen vangen. Dus dan ken je het gebied helemaal door en door. Nou, als je dan ziet hoe het ineens gebruikt is om als depot te gaan dienen. Nou, dan, ik zeg al, ik hoop over een aantal weken terug te keren dat ik zeg van nou, dit is toch wel een beetje opgeleverd in een staat waar ik me goed bij kan voelen. Maar voor nu word je er niet blij van. Er worden speciale graafmachines gebruikt met lange arms, zodat zij zo min mogelijk van het plak komen. Alles om vat te komen dat de crassula hem krekt door het werk verspreidt. We hebben besmette gebieden, schone delen. En we hebben, voordat je naar de besmette delen gaat, er zijn saneringswagens, deco-units met schoon spul in. Besmette delen, besmette materiaal aan de andere kant. En iedereen zorgen er met z'n allen voor dat alles eigenlijk schoon blijft. Een begeleider bij Else graafmachine moet te verzorgen dat er niet over de ranen valt. Maar dit wordt, maar net meer waar we omkomen.